Een nieuwe aflevering, de laatste met vandaag. Verena! Yes! Alles lekker, man? Gaat goed, hoor. En we beginnen met de laatste keer dat je trots was op je eigen werk. Gisteren. Mijn album. Die ik had gecheckt. Ja. Ah, ik denk dat die mensen gek gaan worden, denk ik gewoon in mijn hoofd. Ik denk dat ik mensen echt ga verrassen. De laatste keer dat je Shakir was? Niet meer sinds je bekend bent. Begin van SFP. Dat was iets van 4 jaar of zo, 5 jaar terug. En waar bespaar je als eerste op? Kleding, denk ik. Ja? Ja, dan ga ik aan kleding. Nou, dat had ik niks voor jou gevonden. Ik denk kleding, dat ja, sowieso. Ja, als het moet, dan ja, weet je, dan moet het. De laatste keer dat je onzeker was over je eigen uiterlijk? Net voor mijn laatste knipbeurt. Zag er echt niet uit. Ik moest echt naar de kapper. En dan moet er ook onmiddellijk moet je naar de kapper. Ja, kan er niks gebeuren. Meeting afgezegd, videoclips afgezegd, fotoshoots afgezegd. Ik ga niet eens naar buiten, ik laat die kapper gewoon naar mijn huis komen. Ja, ja, gelijk. Niet. De laatste keer dat er iets fout ging tijdens een clipshoot? Mijn vorige clip, speciaal. Ja. We gingen naar het buitenland, IJsland. En Azza, de director, had alle camera-spullen in 1 koffer gezet. En blijkbaar is het normaal dat soms een koffer niet op het vliegtuig komt. En van alle koffers kan je raden welke koffer niet... Geen camera-spullen, sta je daar in IJsland. Maar het is wel goed gekomen. Het is wel goed gekomen, moest spullen huren. Ja. Duur geintje, maar ja, whatever. De laatste keer dat je iets hebt weggegooid? Met McDonald's. Heel, heel fout eigenlijk. Ik denk echt, jij eet gezond, je leeft gezond. Nee, af en toe mag je een beetje cheaten. Dus ik had ook echt net voor de week, ik voelde me echt schuldig. Ik dacht, oh shit, ik moet eigenlijk in de vullenbak weggooien, maar ja. Oh, je bedoelt ook echt gewoon zomaar weg? Ja. Oh, echt? Ja. Nog erger. Echt erg. Laatste appje wat je hebt verstuurd? Oh, jij was op een foto van mij en Young Ellis. En die zou mijn manager dadelijk posten. Nou, ik zie die caption. Foto kan je niet echt zien dat je regelmatig naar de McDonald's gaat. Nee, hè? Dat is gek. Valt wel mee. De laatste keer dat je ergens over hebt gelogen, Frenna? Ik weet niet eigenlijk. De laatste keer dat ik heb gelogen tegen mijn manager. Toen zei ik dat ik ergens was waar ik eigenlijk niet was. Omdat ik zei omdat ik onderweg naar hem was. Ja, ja, zei ik van, ja, ik ben er binnen 15 minuten, maar... Dat was eigenlijk 25 minuten, sorry. De laatste keer dat je voor jezelf hebt gekookt, doe je niet meer? Dit lang niet. Je moet echt wel aan beginnen weer, hoor. Zijn er nog af en toe dames die voor je koken? Ja, af en toe wel. Mijn zus vaak. De laatste keer dat je een boete hebt gekregen? Gisteren. Snelheid? Snelheid, boete. Wat rij je tegenwoordig? S-klasse. En hoeveel te hard was de boete? 47. Onderweg naar studio, Ronnie Flex en SFB. Je laatste dure aankoop? Ik heb een... pand gekocht. Oh echt? Ja. Zakelijk of echt om te wonen? Zakelijk. Laatste keer dat je geen oog hebt dichtgedaan, dat je ergens van wakker lag? Ik doe eigenlijk nooit een oog dicht, omdat ik zo hard werk. Maar hoeveel slaap je per nacht? 4 tot 6 uurtjes, zeg maar. 4 tot 6 uurtjes altijd. Op de grind? Ja, moet. Laatste keer dat je seks had op een gekke plek en waar? Kan ik me niet eens herinneren. Nee? Altijd gewoon in bed of op de keukentafel? Ja, je moet even altijd dames goed behandelen, weet je? Nee. Al mijn dames behandel ik goed. Laatste keer dat je ruzie had en met wie? Oh shit. Nou, er komt weer een dure aankoop aan, jongens. Nieuwe iPhone. Nee. Hij is nog heel. Laatste keer dat ik een ruzie had en met wie? Ik maak eigenlijk nooit ruzie meer. Nee. Vroeger nog wel. Vroeger nog wel, ja. Dus oude Frenna. Snel zijn teentjes getrapt. Ja, nee. Nee, ik maak geen ruzie meer. Wanneer was je laatste one night stand? Ik doe niet aan one night stands. Dus oude Frenna. De laatste emojis die je hebt gebruikt? Ja, hartje. Hartje sowieso. Ja, zie je. Alleen maar love aan deze kant. Vind ik wel typisch Frenna. Ladies and gentlemen, Frenna in de laatste.